De tv-uitzending van het Sparkstad-liedjesconcours werd mede mogelijk gemaakt dankzij Sam Smits Design, Autoschade Peter Leunissen, carnavalsonderscheidingen.com, Toyota Mengelers Landgraaf en streekomroep Zo Nieuws. Dames en heren, ladies and gentlemen, jongens en meisjes, opa's en oma's, het is weer zoiets. Het is weer tijd voor het Parkstad Liedjesconcours 2019. En wie kan er voor dit Liedjesconcours beter beginnen als met de winnaar van vorig jaar? Hand mich vast met vastelavond. Hier is er Dustin. Ja, goedenavond, Streepel Kruis. God, we gaan nog even terug naar vorig jaar. Wat een geweldig seizoen wordt het. Ik zou zeggen, houd elkaar eens even stevig vast met vastelovend. Laat maar gaan. En we gaan een beetje van links naar rechts. Houd mich vast met vastelovend. Laat mich alsjeblieft niet los. Immer zal ik aan ik denken, wie het alle nu begos. Houd mich vast met vastelovend. Laat mich alsjeblieft niet gaan. Vastelovend is wie het leven, met een lach en met een troon. Houd mich vast met vastelovend, zo is ik alleen dat kind. Du blijft immer mijn allerliefste en ik. Die vaste lovensprins. Bloemkes bloeit het vruchtjaar en het zonke lacht ons aan. Dan wil ik met dich gaan wandelen langs de lange lindenlaan. Wat een geuren, wat een kleuren, vastelovend in de log. En ben ik in 1 seconde aan al dat schoens verkocht. Houd mich vast met vastelovend, laat mich alsjeblieft niet los. Immer zal ik aan ik denken, wie het alle nu begos. Houd mich vast met vastelovend, laat mich alsjeblieft niet gaan. Vastelovend is wie het leven, met een lach en met een troon. Houd mich vast met vastelovend, zo is ik alleen dat kind. Du blijft immer mijn allerliefste en ik, die vastelovensprins. Och, de zomer, herfst en winter, alles vlucht zo vlot voorbij. Toch wil ik al daar genieten, met mijn liefste aan mijn zie. Wat een geuren, wat een kleuren, vastelovend in de log. En ben ik in 1 seconde toch aan al dat schoens verkocht. Houd mich vast met vastelovend, laat mich alsjeblieft niet los. Immer zal ik aan ik denken, wie het alle nu begos. Houd mich vast met vastelovend, laat mich alsjeblieft niet gaan. Vastelovend is wie het leven, met een lach en met een troon. Houd mich vast met vastelovend, laat mich alsjeblieft niet los. Immer zal ik aan ik denken, wie het alle nu begos. Houd mich vast met vastelovend, laat mich alsjeblieft niet gaan. Vastelovend is wie het leven, met een lach en met een troon.
kind. Du blijft immer mijn allerliefste. En ik, die vaste lovensprins. En ik, die vaste lovensprins. Dank jullie wel! Dames en heren, ik geef hem nog een daverend applaus. Justin. En hoe had je het in de gaten? Ik geef je nogmaals van harte welkom hier in het Schrijperkunst in Landgraaf. Ook natuurlijk jullie toes in de televisie. Van harte welkom bij het PLK 2019. Laat ik het horen! Heerlijk. Heb je er zin in? Als allereerste ga ik natuurlijk de organisatie even voor achterbij. Sam Smit en Wim Jennekes. Zit je in de buurt, kom je heel even op de bühne. Daar komen ze aan. Geef hem een applaus, Sam Smit. Oh, hij deed het. Ik zeg een goedenavond Landgraaf. Zijn voor een beetje de klaar. Oh, ik hoop dat de Wim Jennissen ook de weg even vindt hier naar boven. Om het even heel snel te doen, want we willen ramstarten snel. De kumper, de kumper. Kumper. Oh, de kumper. Ha! Dames en heren, een applaus voor Wim Jennekes. Jannes. Deed er niet, Wim. Deed er niet. Is allemaal live, hè? Ja, prima. Ja, zoals je allemaal hebt gezien, dit jaar heb ik het stukje overgenomen van Wim. Waar ik super trots op ben. En ik wil Wim ook bedanken voor het vertrouwen dat er toch een stuk van zijn kindje heeft overgedragen om mij. En ik hoop dat ik het mooi en groot kan laten weren, zoals het er is. En nog een stukje erbij en dan kunnen we alles goed. Ik wil nog als aandenken, wil ik dich nog gaan bedgeven. Want ik ben dikker op het zien kantoor. En daar is alles met vastelovend. Dus ik hoop dat deze erbij mag komen. Nou. Sam, ja, dankjewel. Best inderdaad, er zit veel op kantoor. Verdacht veel. Bedankt hiervoor. En ik wil ook iedereen bedanken voor de afgelopen 5 jaar. Ik heb het 5 jaar mogen doen. Ik vond het chic om het te doen. En ik kijk hier de zaal in en dan denk ik, ja, nou, zo slecht heb ik het kennelijk nog niet gedaan. Nee. En met trots geef ik het ook over aan Sam. En ik hoop dat je allemaal Sam dezelfde ondersteuning geeft die ik heb mogen voelen. Sam is een jonge vent, 21 jaar geloof ik, hè? Ja. En toen er de eerste keer bij me langskwam, toen dacht ik van ja, moet ze nou zo'n evenement doorgeven aan zo'n jonge vent die eigenlijk nog, ja, organisatorisch nog niet heel veel heeft metgemaakt, hè, wat dit soort evenementen betreft. Maar na 5 minuten eigen in de gaten, dit is hem. En ik geef hem dan ook keer de verantwoordelijkheid over en zorg ervoor dat het PLK blijft wat het is. Sam, bedankt en heel veel succes en steun deze jongen in de organisatie. Dankjewel. En Wim, begon met een wier. We hebben dat uitgelachen wie het werk, ja. Of nog niet. Verleg het even uit. We hebben het normaal gesproken hebben we het raad. Dit jaar hebben we de ballenbak. En in de ballenbak zitten allemaal nummertjes. En zodra een nummer getrokken wordt verzorgd dat de artiesten zich veerdig gaan maken en bij de bühne komen staan. Nu dan voor 2 nummertjes trekken. Wim doet ene en ik doe ene. En in de tussentijd kan de eerste kandidaat zich al veerdig maken hier langs het podium. Wim, aan dicht hier om het eerste belkje te trekken. Ja, dankjewel. Dat is weer als gedankt als je het raadt. Ja. Moet ik voetelen? Nee. Oh. Dit moet een beetje aan, weet dat, op televisie. Lucille Werner. Lucille Werner. Nummer 6. Nummer 6. En wie is nummer 6? Dat weet de jury en dat weet de geluidsman. Dat zijn de heringbiesteren. Oh, dat zullen ze met een dank afnemen. Ja. Dan trek ik het tweede belkje. Even gaat Michel aan. En het tweede belkje is nummer 3.
Nummer 3 zijn de Breukernutjes. En 4 gewoon weer de podium klaarmaken en de dichte woord, Peter. Dames en heren, geef even een daverend applaus. Wim en Sam. Ja, dankjewel. Dan rest me nog het volgende. Hier vooraan, dat is vanuit de hele zaal niet helemaal te zien, maar hier vooraan zit onze vakjury van vanavond. Die wil ik u even voorstellen. Ik begin netjes met de dames. Marie-José Soons, José Vloed, dan de heren Bert Salden, Ramon Gielen, Kevin Hermans, Luc Vitten, Jeroen Gerrits en dit alles onder leiding van de voorzitter Jo Duizings. Zijn de heringbieseren zoiets? Misschien kunnen we nog even vragen, dus dat we toch op de heringbieseren zitten aan het wachten. Ik kom even naar de presentator. De presentator is namelijk niet alleen bekend als presentator, maar die is ook nog bekend als artiest, toch? Soms wel, hè. Als oktoberartiest ben ik onderweg als Hossa Prins. Veel u weten dat wel. Maar nu met de vastenavond laat ik het allemaal even aan de fans over. Hè. Waarom Hossa Prins alleen maar Duitsstalig, maar waarom alleen maar in de Oktoberfest niet? Ja, toch ook wel een beetje door het hele jaar, maar altijd in de Duitse stijl natuurlijk, ja. En hoe presenteren, dat is het gans anders eigenlijk, hè, voor de volle zaal. Dat is totaal anders, hè. Daar heb ik erg weinig ervaring met, dus ik hoop dat het goed rolt. Maar dat gaat vanzelf gebeuren, hè. We gaan die allemaal ondersteunen, komt hartstikke goed. En misschien zijn nu ook wel de heringbieseren klaar, we gaan het daar verwachten. Hè. Ik laat het weer even alleen, hè. En dan ga ik kijken of de heringbieseren klaar zijn voor het eerste liedje. Hier zijn ze. Daar zijn ze toch. Dames en heren, geef een daverend applaus. De heringbieseren. Dingogen. De heringbieseren die zijn al sinds 2010 samen. Die zijn al een aantal keren finalisten geweest. Wel heel vaak. Die zijn nog een aantal keren winnaar geweest. Dus dat is een geduchte concurrent voor vanavond. Hè. Geef ze een applaus met het nummer Dingogen. Samen vastelovend vieren met die hangehang. Ik wil in die ogen kijken, want die hotte mijn leven lang. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. De verposten op het leven, daar kijken we ons aan. Ohne dich, da jeder nicht, da fäng ich nicht verlassen. Ist allein gut für Jesus, da taugt ich ewig fast, dass du bei jeder, der ich lieb an, der schönste Auge hast. Hey! Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Ich bin ich und du bist du, samen sind für wie Karneval en Puffelen, zo huren wir bij je. Samen vieren, samen leven, verdund dat jans je woont. Duk niet drömen van het leven, maar leef uw dingen droom. We verposten op het leven, daar kijken we ons aan. Ohne dich, da jeder nicht, da fäng ich nicht verlassen. Ist allein gut für Jesus, da taugt ich ewig fast, dass du bei jeder, der ich lieb an, der schönste Auge hast. Hey! Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Mit die Klür da in den Augen hast du mich gefangen. Menig mal han ich mit dem Mund verzeng gestangen. Beine war ich vergessen, wie schön die Augen sind. Wehe Kicke in die Augen, Probleme flott vergessen sind. Den verposten op het leven, daar kicken wir uns an. Ohne dich, da jeder nicht, da fäng ich nicht verdrag. Ist
is alleen ik nooit vergessen. Dat had ik hier weer vast, dat toen we jeder der ik leef van de schönste ogen hast. Hey, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Voor zingen, dansen, proosten en voor handelsleef, hollen alles hoe het leven, zolang als wie dat geht. Hot mich fast en kijk naar mij, en mijn hart staat lang. Doen we niet samen, voor z'n vuur ehemann. Een verposten op het leven, daar kijken wir ons aan. Ohne dich sei jeder nicht, da wenn ich nicht vertrag. Ist alleen ik nooit vergessen, dat hat ich ewig fast, dass du war jeder der ich leb an, der schönste Ogen hast. Hey, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Hey, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, der schönste Ogen hast. Hey, de Heringbieserij. Heren, komt erbij. En ook tussen dat gewoon werk zit, zou ik willen vragen of de artiesten aan de andere kant omhoog willen komen. Dat is veel makkelijker met het op- en met de aflopen. Kom erbij, heren. Kom dichterbij. Hey, zat de woordvoerder. Draai dich even een beetje naar de zaal. Hè. Ik doe het maar onzin, ik mag dat niet meer. Mag het niet meer. Hey, ik mis het. Ik mis de dames die immer achter je stonden. Ja, helaas, ziek. Eentje ziek, dus eentje alleen optreden is een beetje raar. Maar er moest altijd reserve dames en vuur uit hebben, toch? Ja, Huutse Danks werd het wel moeilijker met vrouwen, dat zie ze bij die zelf. En bedankt. Hast du er nog reserve? Daar gaan we even naar de vooruit. Even een vraag. Ik zag op Facebook een beetje teleurgesteld over de positie wat gehouden bij het LVK uiteindelijk in de totaal is. Nou, teleurgesteld, laten we het zo zeggen. We waren natuurlijk super tevreden dat we bij het stemmende publiek SMS 15e waren. Helaas, bij de vakjury waren we 50ste. Dus dat was een beetje teleurstellend. Natuurlijk, het allerbelangrijkste is de SMS-jury, want dat is het publiek. En daar waren we 15e. En dat is natuurlijk geweldig. Dat is belangrijk. En hield ze daar dan toch rekening met het schrijven van het liedje voor het volgend jaar? Ik denk het niet. Denk ze niet. Nee, ik denk het niet. Voor dat we hier gewoon trek even een nummer. Dan moet voor de ballenbak de staat hier. Dus ook allemaal een beetje kijken over het gedonde weet. Voor in elk geval bij de volgende artiesten dadelijk. De tweede is al geregeld. En dit is nummer, zeg het maar. 24. Nummer 24. Geen idee bij dat is, maar dat wordt eigenlijk wel door onze presentator verteld. Presentator nummer 24 is de volgende. En we gaan ook weer met de volgende artiest, denk ik. Hè? Goed? Succes. En doe ook succes. Jongens, de Heringbieserij. Dames en heren, de volgende groep staat voor ons klaar. De Breukereneutjes. Vrung uitgebroken die al 25 jaar aan de weg tummeren en samen vastelavond vieren. Vanavond gaan ze voor ons zingen. Met een hele groep zijn ze gekomen. Dans op het dus. Dans op het dus. Dans op het dus met mij. Kom op en dans op het dus. Ik dans op het dus met dich. Ik ga de steden kijken, ik ga wat wild gezag. Jeder wat leuk denken, blijf plekken even nacht. Kratschel op het dus en schavel ik nog mee. Ik dans op het dus met dich. Met het loeriezer beslagen, het is bij Amie lekker druk. Wreef ik de condensvoet, kreeg een uitschil van die druk. Met tegen het vizier liet het tijd niet te bestaan. Ik zing dich wel zitten en dich zus meer op stoom. Jekerijn hier dan, zelfs al prinsen in gelies. Schavel mich naar vuur met bravoer eigen wies. Balanceren door het randje, rechtste met courage die hand. Met people in de pants lieg ik te zwerven bis de rand. Dans op het dus. Dans op het dus met mij. Kom op en dans op het dus. Ik dans op het dus met dich. Ik ga de steden kijken, ik ga wat wild gezag. Jeder wat leuk denken, blijf plekken even nacht.
Kratschel op het deus en schavel ik nog mee. Ik dans, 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 dans. Op het deus met ik. Samen op het deus, al uigerbos gericht. Tussen al deze bonte kleuren, weg alleen maar ook voor dich. Ook al hinkt de prinsenveer in die shoes op mijn houven. Vul de pleitjes, drijf vibratie, maar huur alleen die stum. En lik, hou gebroek, al oren op en oor. Dan draai je weer nog hertjes samen met de wezels door. Mijn hart slijt nog vlotter als ik dans met mijn veut. Als eerste laatste muur, ik mag voor immer super zo. Dans op het deus, deus, deus. Dans op het deus met mij. Kom op en dans, dans, dans op het deus, deus, deus. Ik dans op het deus met dich. Egal is tijd te kijken, egal wat wordt gezegd. Zie dan wat nu denken, blijf blijven even nacht. Kratschel op het deus en schavel ik nog mee. Ik dans, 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 dans. Dans, dans, dans op het deus, op het deus. Dans, dans, dans op het deus, op het deus. Dans, dans, dans op het deus, op het deus. Dans, dans, dans op het deus. Dans nu met. Dans op het deus. Draai de hang omhoog. Dans op het deus. Kratschel er maar bij. Dans op het deus. Kom nu lekker los. Dans op het deus. Kom op en dans nu met. Dans op het deus. En draai de hang omhoog. Kratschel er maar bij. Keer gewoon nu lekker los. Ik zeg dans. Kom op en dans. Ik zeg dans. Kom op en dans, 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 dans op het deus. Dans op de dus, dans op de dus, ja. Er wordt heel erg gedanst. Wij is de woordvoerder. Zijn we hetzelfde nog niet? Zeg, ik moest de woordvoerder bij Ummer. Kom een beetje dichterbij voor het publiek. Moest ze even dicht niet. Dans op de dus, wordt dat dus de ganse carnaval metgeslepen? Ik kan het niet verstaan. Ik kan mezelf ook niet goed verstaan. Dat dus wordt de ganse vastelavond naar alle optredens metgeslepen? Alleen als we het belangrijk vinden. Maar we slepen wel altijd onze stadsprins met. Dit is stadsprins Guy de eerste van onze neutjes. En we vinden dat hij wel een extra podium mag krijgen bij ons op de dus. Hartstikke mooi. Ik merk dat ze een beetje boete arm is. Gaan de jaren tellen? Nee, dat is gewoon conditie. Dat heeft niks met jaren te maken. Maar als het goed is, hebben ze naar de prins gekeken. En derde conditie, dat is niet normaal. Het zijn dus ook een beetje alle leeftijdscategorieën hier heb staan. Nou, de jongste is er ook bij. Is dat een bewuste keuze? We zijn een vastelovensgroep en we hebben kinderen in de vastelovensgroep. Dan lopen we de optocht met, dan zingen we het liedjesconcours met. En daar stonden we hier mee op het PLK. En de meeste kinderen die kosten niet met, maar Marijn is er wel bij. Goed, geweldig. Ja, dat is geweldig. Ja. We moeten toch uur verdragen. Dat is waar. Hey, hartstikke bedankt voor het optreden. De Breukerneutjes, uitgebroken. We moeten nog even een nummertje trekken hier. Ik heb nu eindelijk gelezen dat we kunnen zeggen waar de volgende is. De prins mag de trekking doen. En dan lees ik eens even op wat welke artiest bij het nummer hoort. Dat is wel makkelijk voor de liefde van het geluid natuurlijk. Hè. Is dat dan... Dat is niet 91, hè. Dan moet het 16 zijn. 16 is Joy Blijdenstein. Joy Blijdenstein, nummer 16. Hartstikke mooi. Dankjewel, Breukerneutjes. Dus de presentator. De Kumper. Hoe zijn de Westdreutjes? Die hadden al die vuren moeten komen. De Westdreutjes, ik heb ze al een paar keer geroepen, maar ze komen nog niet. Daar zijn ze, daar zijn ze. Ja, het is ook druk, het is een hoop geschravel in de zaal. Iedereen wil met zich op de foto. De Westdreutjes, dames en heren, zijn voor de tweede keer hier in de finale op het PLK. Het is een vriendengroep die al 15 jaar lang carnavalslagers schreef en meedeed aan de liedjesconcours. Vanavond gaan ze voor ons het nummer zingen Fleuten. Geef hun een daverend applaus.
de Westdreutjes. Oké. Ja, la. Dat is eigenlijk vrij makkelijk te volgen. Je komt er even bij. En ik zou zeggen, trek eerst even een balletje hier uit de ballenbak te weten, vooral bij de volgende artiest. Eventjes ik zou zeggen, nee, het nummertje trekken, dat vind ik zo'n beetje raar. Nummer 4, de Bulkes. Daar sta ik de Bulkes. Bulkes klaarmaken. En ga aan de andere kant van het podium omhoog komen. Ja, hallo. Verklaar de namens even. Ja, verklaar de namens even. Het is lang geleden. Onze pap is helaas overleden. Maar daar houden we maar zo gek van. Want eigenlijk zo het zag van, ja, daar has niks te zeggen. Dan zeg je van, ja jongen, Westdreutje. Dus het zo, ze zag van, ja jongen, Westdreutje. Ja, stelt niks voor wat we zeggen. Niks voor, want dat ze zegt van, ja, hoe koud ze je over, maar ja jongen, Westdreutje. Maar toch wel voor humor bedoeld nummer gaan, toch? Ja, absoluut. Zou er nu heel erg gefrustreerd zijn, waarschijnlijk. Oh nee, dat zeker niet. Het is gewoon een ieder naar onze pap toe. Leuk zo'n Parkstadliedjes gekoerd, leuk om mee te doen. Ja, geweldig, fantastisch. Hartstikke chic. Wens ik veel succes. Dankjewel, de Westdreutjes! De volgende kandidaat Stedel voor ons klaar. Joy Blijdestein. Dit is een nu en jong talent uit Heerlen. Horen staan, hij had een hele fangroep metgebracht. Die hebben in het Parkstad op veel podia gestangen. En we zullen er nog heel veel van geneuren van de jong. Maar vanavond voor de eerste keer in de finale. Geef hem een applaus met Het is weer vastelavondstijd.
steht op de kop. Weer gaan weer in de Polonaise en we komen niet meer stop. Het is weer een vaste loverstriet, overal klinkt weer Allah. Vaste loven, dit is een prachtig feest, het is werkelijk super gaaf. Overal daar hangen weer de vlaggen uit, alle straten zijn verzet. Jongen, nou dat gaat op stap weer met een trom en toet, vaste loven is hoe alles weer. Het is weer vaste lovenstiet, gans Limburg steekt op de kop. Weer gaan weer in de Polonaise en we komen niet meer stop. Het is weer vaste lovenstiet, overal klinkt weer Allah. Vaste loven, dit is een prachtig feest, het is werkelijk super gaaf. Ik houd van flauwekul, van humor en plezier en een feestje, dat vind ik altijd leuk. Maar is de vaste lovend in het land, dan lach ik me geen deuk. Het is weer vaste lovenstiet, gans Limburg steekt op de kop. Weer gaan weer in de Polonaise en we komen niet meer stop. Het is weer vaste lovenstiet, overal klinkt weer Allah. Vaste loven, dit is een prachtig feest, het is werkelijk super gaaf. Het is weer vaste lovenstiet, gans Limburg steekt op de kop. Weer gaan weer in de Polonaise en we komen niet meer stop. Het is weer vaste lovenstiet, overal klinkt weer Allah. Vaste loven, dit is een prachtig feest, het is werkelijk super gaaf. Het is werkelijk super gaaf, overal klinkt weer Allah. Oké, Joy Kleine-Steen. Geweldig. Komt erbij, Joy. Druk eerst even een nummer, dat hebben we dat ook gehad. Dan weten we al bij de volgende artiest is. Dat is altijd het makkelijkste natuurlijk. Ja, is dat nu een punt steekt door, dus moet je hem omdraaien, denk ik. Dan zou dat nummer 6 moeten. Nee, dat ken het. Dat is de Heringbiezer, is er geweest. Dan is het nummer 9. En nummer 9 is, of de Stech. Kijk, je moet het uitspreken. De Stechnischel of zo gaat. De Straatnomie. Dat smaakt nog meer. Moet ik de bril opzetten volgens mij. Nummer 9. De Stechnischeler. Wat een dialect. Hey, luister, heb je wel fantastische moves. Ben je breakdancer of zit je op karate? Geen van beide. Ik heb het gewoon toes voor de spiegel aangeleerd een beetje. En dat is het, ja. Hoe lang ben je al bezig met de carnavalsmuziek? Nu 1,5 jaar, een beetje, ja. Dat bent lekker? Op zich wel, ik mag niet klagen, maar eerste keer nu een liedjesconcours. En ik vind het heel spannend, maar volgens mij ging het wel goed. Het is altijd spannend natuurlijk, zo'n liedjesconcours, hè? Ja, het is altijd spannend, maar... Liedje zelf geschreven? Nee, dat had Guus Smeet gemaakt. Een liedje gekocht dus? Ja, een beetje. Maar ze zelf schrijven, zelf met ideeën komen, is toch veel leuker? Ja, klopt. Maar ja, ik ben net pas in het circuit misschien in de toekomst. Is goed, jongen. Veel succes. Dankjewel, Joy! Dames en heren, wie gaat het op hier in de zaal? Heb je er zin in? Dat is geweldig. De lui toes hebben het ook nog eens in. Die liggen lekker met de voetjes hoog op de bank. Putje bier erbij. En die amuseren zich wel. De volgende groep staat er weer klaar voor ons. Deze jongens die komen uit Mariërade. Robert, Ferdi en Jos. En dat zijn alle drie goede vastelavondsvierders. Die zijn al sinds 2010 als trio op de bühne. Hebben al 2 keer bij ons in Gebroek het Breuker Liedjesconcours gewonnen. Dus daar zit ook prijsverschillen in. Hè? Ze gaan voor u zingen Fiesta met Margarita. Geef hen een applaus. De Bulkes!
Uitgebroken bulkes. Mannen, komt erbij, komt erbij. Dus is er een beetje gesloopt boek. Maar eens even een bulken. Een belke bedoel ik. Uit de ballenbak te weten voor wij. Je kunt aansluiten in de rie. Dat zal niet 61 zijn. Dan is het nummer 19. 19 de Prinsenrood Schaasberg. De Prinsenrood Schaasberg aansluiten aan de andere kant van de bühne. Dus is er een beetje gekwetst uit met vinger. En wat is er gebeurd? Ja, ik moet het weer voor de 684e keer vertellen. Ik heb me in de vingers gesneden. Wie komt dat aan? Met een Stanley-mes. Ja, wie dat komt? Ja, ik wou klussen, hè. Dus u zat allemaal op tv en dan wil ze toe zou gaan doen en dan krijg je een gigantisch mes, hè. De trompetsolo kwam er nog echt fantastisch goed uit, hè? Ja, dat was geweldig. Ik heb gelukkig niks aan de moel. Want anders zou je niet kunnen zingen vanavond. De bulkes, had dat te maken met de boeken of vergeet? Nou, ik denk een jaar of 6 geleden waren we ongeveer 24 kilo dikker. Dus we moeten langzaam, ik ga het anders verzinnen, maar ja, de bulkers vinden we leuk en hebben de pakken ook aangepast. Hè. Ik zou ook kunnen solliciteren, toch? Ja, je kunt ze ook met ons mee doen, hè. In de midden ook nog, want dat is ook een behoorlijke horeca-spoiler, hè. Ja, dankjewel, jongens. Uitgebroken bulkers, geef ze een groot applaus, dankjewel. Jongens, de applausjes mogen wel een beetje heller, hè? Applausjes mogen wel een beetje heller. De bulkers, kom op! Loddeguren voor de bulkers. De volgende groep staat al voor ons klaar. Dit jaar een klein carnavalsjubileum. 1 keer 11. Voor de 11e keer in het PLK. En voor de 6e keer in de finale. Ze staan al 33 jaar samen op de bühne. En gaan dit jaar terug het leuke nummer zingen. Dat smaakt naar meer. Geef een applaus, de Stechneeltje. Ze mich verzelt, het scheen het schönste op de Welt. Konfetti in Welt en me ruft Allah op. De Stimmung hängt von Jahr nüs af. Het 72 Stunden fest, dat zal wir immer bei mich sein. Nun han ich Blut hoch Ruhe en dat schmaakt je noch mehr. Dat schmaakt nicht voll, die machen vieren als sie dollen vieren bis zur neuen Mörje. Das schmeckt noch mehr. Was man da los wie spielt, ist für Liebe, hey, das ist hier wissen für ganz einfach ohne Serie. Wat een fest, Susanne, ich an dich, der vaste lovend hört bei mich. Kapel trifft de jouwen nood en nog schönste kloon met oesje zoet. Al jaren lang je vieren idee, dat is toch wel aan ons te zien. Door weet de schut ons nog eer, ja dat smaakt je wel nog meer. Dat smaakt nog meer. Vier handen tien nog lang niet voor, nu maken vieren als ze dollen vieren, dus dan ben je bij. Wir blieben hey, das ist hier wissen für ganz einfach ohne Serie. Nur der vaste lovend wird je da, kommt noch ins Wanderdarte nach, denn pro Stadt wir immer wieder nach, wir wissen, wo das Fest ein Schmaß. Das schmeckt noch mehr, wir haben die Tür noch lang nicht voll, die machen vieren, dass sie dollen vieren, bis von neue
Wat smaak nog meer? Wat een grote groep en wat een mooie kostuums. Jongens, beste woordvoerder. Ah, kijk, dat is de woordvoerder. De woordvoerder laten we regie even een balletje trekken uit de ballenbak. Noem even een nummer. Het is altijd makkelijk dat we weten dadelijk wij moeten gaan zingen. Dan treed ik een beetje om, dan kunt de camera toe ze ook zien. Ah, dat was de nummers niet staan. Nummer 7, dat zijn de Cabenissen. Nummer 7, de Cabenissen. En over namen gesproken, Cabenissen, die ken ik dan. Maar de naam van u kon je net uitspreken. Is dat zo moeilijk? Of is dat, komt dat ik van Hoensbroek ben? Nee, joh, misschien dat het van Hoensbroek is, maar dat maakt het niet. We zijn allemaal Parkstraat en maakt het niet wie vermoeden, Wempers maar verstund. De naam is de Stijgneeltjer. De Stijgneeltjer. En wat zijn dat Stijgneeltjer? Dat zijn punaises. Punaises? Zeg dat gewoon punaises, is toch veel makkelijker? Ja, maar dat is wel een keer een godsplaat. Hey, prachtige kostuums. Hoeveel personen zijn er op de bühne? Nou, we zitten nu met een maand of 16 zelf het zingen, dus. Geweldig. Liedje zelf geschreven? Zelf van je maat, ja. Hartstikke mooi, zo moet het. Oké. Applaus voor de... Stijgneeltjer. Zeg het maar zelf, dat gaat altijd beter. Dankjewel. Het volgende welke wordt weer getrokken, nummer 7. Hè? De Cabenissen kunnen ook langzaam de vuren komen. De Prinsenrood van Schaasberg, die staan er klaar. Deze groep die brengt elk jaar een nieuwe slager uit. En dan heel vaak wist deze groep een finale plaats te bereiken in het PLK. En al 2 keer hebben ze ook de beker met naar huis genomen. Voor de oud-prinsen van Schaasberg, de steekt de carnaval een teken van plezier maken, een nieuwe slager en gewoon lekker een beetje gezelligheid brengen. Ze gaan voor u zingen, 4 kommen zo ja nergens. Geef een applaus, de Prinsenrood van Schaasberg. Jaar lang maar schavelen, 4 weken os kapot. Van 's morgens vroeg bis 's avonds laat, ach ja, dat is ons lot. Maar 1 keer in het jaar, dan gaat de fest wel los. Dan doen bij ons voorbij, dan kan ook alle remmen los. 4 leven lang. 4
ganze jaar gereed sta en luisteren naar de vrouw. Het ganse jaar zijn vier dan nog dat eerste met je trouw. En wenn mijn leven wünscht, dan maar gedrui ik met ons met. Maar wenn dat dan nog eenmaal wil, kon ik nog lang niet met. Maar wenn dat dan nog eenmaal wil, kon ik nog lang niet met. De Prinsen uit Schaarsberg. Heren, allemaal heren, komt erbij. En zoals gebruikelijk, trek een balletje. Als eerste even. Dat is altijd het makkelijkste, dan kunnen we kijken. Maar niet zo goed, pak maar het. Maar niet kijken, dat maar niet zo goed. Even kijken, we stonden wat erbij hoort. Ja, en noem maar 3. Er zit helemaal geen nummer op. Er zit echt niks op. Daar staat inderdaad niks op. Nou, weet je wat? Dan liggen we daar gewoon even op de grond dat die stuiteren. En dan pak voor een lier. Ja, wel grappig. Nummer 5 hebben we. De Dulkis, nummer 5, klaarmaken. De Dulkis aan de andere kant van de bühne. Ja, Prinsen uit Schaarsberg, allemaal mannen. Geen vrouwen erbij. Nee, geen vrouwen erbij. In Schaarsberg is nog immer traditie dat alleen maar mannen prins kunnen worden. Dat regelt de Schaarsbergse vastelovensverein. En de hand 4 natuurlijk als Prinsenrood niks in te zagen. Maar ja, het zijn immer mannen. Is dat niet een beetje ouderwets? Ja, dat is, ja, misschien wel. Maar ja, daar laat ik me verder maar niet over uit. Ik zie aan de gezichten door dat ze er regelmatig discussie over hebben. Dat klopt, hè? Nou, niet gauw. 4 niet. Had er geen discussie over. We zijn er tevreden mee. Maar ik zo traditioneel carnavalsleedje, dat doet je vaker, hè? Traditionele leedjes. Ja, traditioneel. Vorig jaar finale LVK gestangen met de Schöne Ruk. En ja, ik vind het gewoon geweldig om ieder jaar een nieuw leedje te maken. En daar gaat het gewoon om. Spas en plezier. Zingen, plezier maken. Dat is op Prinsenrood. Als een LVK hebt gestangen is het toch ook wel weer leuk om het hier te staan, of niet? Ja, vooral een beetje een thuiswedstrijd. Heen, Stripper Kruis natuurlijk. Hè. Ons stamlokaal eigenlijk. Dus het kan, ja, voor ons kan er overal niet meer kapot. Meedoen is belangrijk en weer er straks gaan winnen, dat zien we wel. Eens kijken of het een thuiswedstrijd is. Een groot applaus voor de Prinsen uit Schaarsberg. Dames en heren, wie is het met u in de zaal? Gaat het nog goed? Je kunt wel geen meer kabaal maken. En met de jury vuur aan. Wie is het met u dan allemaal? Alles goed? Ja, je zit wel braaf in het water. Dat kunt gewoon helder oordelen, hè. Dat is maar goed vurig. De volgende groep staat voor ons klaar. De Cabanezen. Die gaan voor u zingen. Joderlimbo. Deze groep die staan al 5 keer in de finale hier. Terug. En die zijn al 12 jaar samen onderweg. En hebben echt een groot hart voor de carnaval, heb ik me laten vertellen. Geef hun een daverend applaus met Joderlimbo, de Cabanezen. Er is daar Burgos Limburg, wees u wat hij dat deed. Hij eet daar een vrouw kieken wie het met de limbo ziet. Is de limbo wieder joh, is de voor carnaval je reed. Hey yo, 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 limbo. In Limburg moet ze leven, in Limburg moet ze zien. Hey yo, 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 yo. Oezestuk, met vaste lovend wenn ik ziet, hij had het veel terug. Door jooien drinken, dansen, had de kop daar aan het zwamen. In een limbo, der is nur zo lang, want limbo's feesten samen. Hey yo, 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 limbo. In Limburg moet ze leven, in Limburg moet ze zien. Hey yo, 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 yo.
in Limbo står der jo hat jo zin. Dat is vastelovend boer, Limbo's zich in. Van zijn alle mål hetzelfde, zijn alle mål jo. De titel aan voor alle mål, zijn alle mål Limbo. Hey yo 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 yo, Limbo. In Limburg moet ze leven, in Limburg moet ze zien. Hey yo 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 yo, Limbo. Met vasteloven, daar is ons Limburg. Uder yo, the place to be. Hey yo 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 yo, Limbo. In Limburg moet ze leven, in Limburg moet ze zien. Hey yo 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 yo, Limbo. Met vasteloven, daar is ons Limburg. Uder yo, the place to be. Met vasteloven, daar is ons Limburg. Uder yo, the place to be. Ja, ja, Joder Limbo. Komt erbij, heren. Komt erbij, komt erbij, komt erbij. Trek alvast een belke, dat is traditie. En de microfoons even teruggeven. Nummertje trekken. Ja, rollen maar met rondje. Nummer 10 heb ik het er ook. Nummer 10, dat is door Dustin. Nummer 10 door Dustin aanschuiven. En jongens, volgens mij heb ik de naam verkeerd uitgesproken. Moet dat Cabanissen zijn, of nee? Het streepje moet erop, joh, ja. Ik heb de bril niet op, de strijpkou heb ik even gemist. Ja, nee, dat is inderdaad echt. Het gebeurt dus wel eens regelmatig, dat, of eigenlijk bijna immer. Dat, ja, maar goed, maakt niks uit. Ik ken nog een sterk punt zijn. Als je een moeilijke naam hebt, zoveel ze ook op natuurlijk, hè? Ja, nee, daarom is een stukje marketing nog. Mensen een moeilijke naam pakt, ze weten vaak genoemd en dat herhaalt en ja, dat blijft hangen. Of niet, ja. Wij is nu Joder Limbo, waar is dat? Dat is in principe gewoon een ras-echte Limburger die zich met de carnaval presenteert. En ja, het blijkt lekker. Jo, Limbo, ho, ho. Ja, en dat is... Dus dat gaat hebben om te rijmen, hè? Het is inderdaad een zelf gecreëerd typetje geworden, ja, dat klopt. Leuk nummer. Ja, dankjewel. We gaan daar afwachten wie de jury erover gaat kallen dadelijk. De Cabanissen, dames en heren. Applaus voor de Cabanissen. En daar stond de volgende groepsschedel voor ons klaar. De Dulkes. Leon en Ad, 2 vrienden. Die schreven carnavalsliedjes en slagers. Ze zingen ze ook nog zelf. Dat is hartstikke geweldig. Kom maar erbij, jongens. Ze gaan voor ons zingen vanavond. Druk van weg geweest. Een daverend applaus voor de Dulkes. En zagen tegen ginnen. Ik lach nu in mijn voet. Geef hij nog een oud voor je rennen, want ik ken niet naar huis. Ik ben er terug van weg geweest, want ik kon er niet in. Ik ben er terug van weg geweest en moest de huren wie dat kind. Dus nu pas de regen niet in de loop jammer en geluid leeg op mijn oor. Ik hoor wel degelijk juist op het goeie nummer, maar in de rand verkeerde strook. Waar eigenlijk juist wist de zes. Ik ben weer terug van weg geweest. Ik weet nog wie ik zag tegen al mijn vrienden allië. En dat ik toen ook dacht, die zuste u niet meer. Maar in de mond nog toch smaak van alle brouwers. Men toch nog niet glansgroot. Aan de slingers nog een min showers. En nog confetti in het hoofd. Ik ben weer terug van weg geweest, want ik kon er niet in. Ik ben weer terug van weg geweest en moest de huren wie dat kind. Er
truc gerend en ben wel get gewend. Dus pas is ongekend, vast te loven is mijn moment. Ik ben er terug van weg geweest. Ik ben er terug van weg geweest. Want ik kon er heen niet in. Want ik kon er heen niet in. Ik ben er terug van weg geweest. Ik ben er terug van weg geweest. En moest de huren wie dat kind. Dat schulter pas de eigenlijk niet in en ook meer op. En geluid mee op mij woord. Ik wou wel degelijk juist op het goede nummer, maar in de rand verkeerde strook. Waar eigenlijk juist wist de zes. Ik ben er terug van weg geweest. Waar eigenlijk juist wist de zes. Ik ben er terug van weg geweest. De Dulkes, de heren Dulkes. Komt erbij, komt erbij, komt erbij. Waar is de woordvoerder? Nu is ze naar elkaar. Eerst even een balletje uit de ballenbak halen. Even een balletje uit de ballenbak. En de microfoons afgeven, want die moeten naar de andere kant. Dus dat is allemaal een beetje organisatie. Pak een balletje. Nee, kijk niet. Nou, mag zo een stukje kijken, wat dat nou bij is. Dat is niks goed. Nummer 23. Moet ik een blaadje voor omdraaien. Nummer 23. Lees er zelf maar voor. kan ik ook niet lezen. Toujours is het. Toujours. Toujours. Ja. Flink gaat applaus voor Toujours. Maar goed, we gaan het niet over Toujours hebben. Dat komt eigenlijk wel. We gaan het eerst hebben over de Dulkes. Waarom 2 van die kostumen en 1 afwijkend kostuum? Ik ben de stagiair. De stagiair. Ja, en hoe lang moet dat nog stagiair blijven? Nog dit seizoen. En volgend jaar mag ik echt mee doen. Dan mag ik me ook zo'n pakje kopen. Is dat nog een contract voor 2 maanden of trek een vast contract? Dat ligt eraan, hè, of ik een goed agent kom. Dan moet ik ze goed verzorgen. Dat, Klinkt ingewikkeld, joh. Hey, truc van weg geweest. Waar word je hergegangen dan? Nog één. Maar we zaten op het goede nummer, maar in de verkeerde straat. Dan zijn we wat teruggegangen. Zo wel weer gefeesten. Zo gaat het. Klinkt ingewikkeld. Ik moet met de tekst van het liedje nog eens goed doorlezen, geloof ik, hè? We gaan op stap en voor een truc, we hadden het gehad, maar wenn de sluiten, verkeerde straat, ja, dan gaan we met truc te starten en dan gaan we met z'n roepen. Dus dat is een vaste loop. Geweldig verhaal toch. Jongens en meisjes, applaus voor de Dulkes. Ja, dames en heren, en dan gaan we weer met de jongen wat ook deze avond heeft afgetrapt voor ons toe straks. De winnaar van vorig jaar, hier op het PLK. De winnaar van het Breuker van Slavens Liedjesconcours geweest. Hij heeft in de finale gestangen van het CMC-LAF. En in de halve finale van het LVK. Geef hem een applaus met 1000 dagen en nachten door Dustin! Plezier is overal. Het kriebelt, het wiebelt, het razelt in mijn prie. Uw wandje is even stomme kou. Ik ben dicht aan het zoeken, waar hing ze op de grond. Doe maar eens meer vaste loven daar. Die ogen, die lacht op die mond. Kom bij me, daar op een viralaar. Ken ik niet wachten, ben ik gedachten. Al bied ik 1000 dagen en nachten. Wil met ik zingen, wil met ik springen. Wil ik mijn leven nooit meer kwijt. Wil met ik dansen, wil met ik chansen. In deze vaste lovenstijd. Wil met ik voemelen, wil met ik poemelen. Wil bied ik zin de ganse tijd. Het is vastelovend en ik ben erbij. Spas en pleziering in de loop. Het schatert, het klatert, met ik aan mijn zie. En daarvan kreeg ik geen genoeg. Samen genieten, joh, dat is pas chic. Doe maar eens met de vastelovend aan. Die ogen, dat is toch magnifiek. Kom bij me, daar op een viralaar.
Dustin. Dat kan ze zo lekker uitspreken met Dustin. Hè. Dustin, even een balletje trekken, een nummertje trekken aan de ballenbak. Ik hoop dat we nog genoeg nummers hebben. Voor de rest rijd ik een beetje naar de camera. Is dat wel? Ja, zo moet dat. Wat even voor nummer 8. Nummer 8 is de Black Bench. De Black Bench nummer 8 ga ik klaarmaken. Dustin, vorig jaar gewonnen. Wat is er dan allemaal gebeurd? Ja, het was een geweldig seizoen. Toen ik hier het PLK won, het was gewoon een grote ervaring. En daarna, ja, geweldige optredens gehad. Gans door Limburg gegaan. En het is gewoon nog steeds gewoon volle gaas genieten. Je hebt ze nu vorig jaar heel langzaam deed je nu weer een flink uptempo nummer, hè? Ja, het gaat heel anders. Lekker de stemming ergens in een cafeetje erin krijgen. En vorig jaar een ballad. En wat ik toch metkreeg, is dat de ballad en dat nummerke, als je dat zeg maar, de ballad erna doet, dat de mensen even tot rust komen. En met dit nummerke even lekker zichzelf kunnen zijn en lekker laten gaan. Zo dirigeert ze een beetje de crowd, hè? Ja. Als het maar gezellig is. Oké, dankjewel. Goed zo. Door Dustin het gebroek. De volgende kandidaat is dan voor ons klaar. Perino en Ron. Ron werd ook wel de zingende stukken doorgenoemd. Die zingen al 2 jaar samen. En voor Ron is het de eerste keer. Hier in de finale. Geef hun daarvoor een applaus. Toujours met Vastelavond in Limburg. Vastelavond in Limburg, ja dat vier ze met ons. Vastelavond in Limburg, laat de gek in de glas. Lekker zingen en springen, gaat met ons naar het bouw. Vastelavond in Limburg, ja dat is carnaval. Dit jaar met carnaval, dan geeft het bij ons los. Weer trek het bondje kleier aan, egal waar het ook kost. Weer lachen, vierste springen rond, dan komt er toch zo neer. En wensen met ons vieren wilt, schank op en maak plezier. Vastelavond in Limburg, ja dat vier ze met ons. Vastelavond in Limburg, laat de gek in de glas. Lekker zingen en springen, gaat met ons naar het bouw. Vastelavond in Limburg, ja dat is carnaval. Geschminkt verkleden, heutje op in de Polonaise vooral. Weer hupbewering, ja gewacht, totdat gans Limburg lacht. Zo vieren weer de carnaval met gezang en stam en kaal. En als het vastelavond is Limburg een groot bal. Vastelavond in Limburg, ja dat vier ze met ons. Vastelavond in Limburg, laat de gek in de glas. Lekker zingen en springen, gaat met ons naar het bouw. Vastelavond in Limburg, ja dat is carnaval. Of ze nu nog jong of oud, oma of opa is. Kom hou nu met ons op de kist. Vastelavond, vastelavond. Weer hou af de kist, hou af de kist. Vastelavond, vastelavond. Weer hou af de kist, hou af de kist. Hey! Vastelavond in Limburg, ja dat vier ze met ons. Vastelavond in Limburg, laat de gek in de glas. Lekker zingen en springen, gaat met ons naar het bouw. Vastelavond in Limburg, ja dat is carnaval. Vastelavond in Limburg, ja dat vier ze met ons. Vastelavond in Limburg, laat de gek in de glas. Lekker zingen en springen, gaat met ons naar het bouw. Vastelavond in Limburg, ja dat is carnaval. Vastelavond in Limburg. Toujours, heet je de mannen, hè? Even een
Jongens, de ballenbak, kom even erbij. We moeten even een beetje gaas geven. Neem even een bal uit de ballenbak. Ja, dat is goed. En wat even voor een nummer? Even goed wrijven. Nummer, ja? 22. Stan Peters, 22. Jongens, toujours, volgens mij heb je het ganse dorp metgenomen, of nee? Ja, we zijn maar liefst met 60 man hier naar het Strieperkreuz gekomen om dit evenement mee te mogen maken. In één woord, geweldig. En ik neem aan dat je die allemaal vrij houdt met drankjes en zo, dat is allemaal geregeld? Ja, maar we waren als eerste hier in de zaal, dus we zitten toch allemaal vooraan, hè? Dat scheelt, hè. Hey, mooie pakken, mooie t-shirts, toujours, waarom toujours? Ja, moet ik dat echt vertellen? Zeker. De naam toujours, ik mag een beetje reclame maken. Ik was bij de Lidl aan het winkelen en ik liep tussen de luiers en de billendeukjes. En daar stond toujours op. En toen wist ik het. Toen was onze naam toujours. Yeah, right. Oké, geluiden voor dat. Ja. Zo goed. Oké, jongens, applaus voor toujours. Geweldig. De volgende mannen staan voor ons klaar. De Plakband, die staan voor de derde keer hier in deze finale. Ze stonden dit jaar ook in de halve finale van het LVK. Carnavalisten in harde neren. Lol en plezier maken en genieten van het leven. Dat is hoe het voor de jongens alles om gaat. Geef hun een daverend applaus met hun nieuw nummer Meters. Ik heb 7 meter stof gekocht voor het pakje van het jaar. En ik heb 11 meter plank gezegd, want de wagen is mooi klaar. Ik heb meters vleesje haks gedraaid, want nu gaat het om de woord. En ik heb beide meter weer besteld, want de jongen hebben dorst. Met vastgeloven kind, dat gaat geen kort. Maar meters van weer naar me dicht. Weer maken meters, meters, weer zijn echte kilometer meters, meters, meters met de vaste lovenzaak. De meters maken en overal erbij is. De wereld zeker dat er van de vaste loven gaat niets mis. Weer maken meters, meters, weer zijn echte kilometer meters, meters. Met de vaste lovensdag. Ik heb heel het ogen zet gespaard en een stapel meters dik. En de stempel is van papier maché voor de optocht en wordt chic. In een 100 meter polonaise lachend door de zaal. Dus dat is 100 meter pure spas, ja dat vingen weer normaal. Met vastgelovend kind dat gaat geen kort. Maak meters, want weer nemen ik de mol. Weer maken meters, meters, weer zijn 18 kilometer meters, meters, meters met de vaste lovenzaak. Wij meters maken en overal erbij is. En weet ook zeker dat er van de vaste loven gaat niets mis. Weer maken meters, meters, weer zijn 18 kilometer meters, meters, meters met de vaste lovensdag. Licht stond ik langs de optocht en ik keek eens naar de weg. Maar links en rechts en voor mij ach, de straat die wees wel weg. De lui die stilde met kennis, jong dadelijk krijg het beter. Doe die snoer die nou genoeg, nog het gaat van 50 meter, oh. Weer maken meters, meters, weer zijn 18 kilometer meters, meters, meters met de vaste lovenszaak. Wij meters maken en overal erbij is.
de Black Bunch. Mannen van de Black Bunch. Black Bench is het trouwens. Kom maar even bij. We hebben nog 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, stuk of 8. Klopt dat eigenlijk wel? Volgens mij zijn we te weinig ballen. Pak maar zo'n nummer. Nummer 11, de groene bal, dat is blauw volgens mij. Nummer 11 is duo dubbel. Goed, de Black Bunch, jongens, ik dacht op het eind van de plaat dat de plaat een beetje bleef hangen, maar dat was de repetitie van het refreintje, hè? Ja, misschien liever zelf nog even hangen, dat misschien wel, hè. Maar dat blijft niet hangen, nee. Ik zag in het begin gans energiek beginnen te springen, maar dat zakte toch een klein beetje af. Het wordt gemeug. Nou ja, weet je wat het is? Als je de hele dag bezig bent, dan wist je op het einde gaat meegeren. Zo gaat dat. Toch een beetje energiek. Ik neem ze dat, spreek ze dat af. Wat voor een dansmove ze gaan maken eigenlijk, van tevoren. Nee, met deze 6 keer is niks af te spreken. Ja? Dat is... sommige lui maken ook bewegingen, dat kent ze eigenlijk ook niet verzinnen. Dat gaat niet. Dus eigenlijk gewoon, als je maar gelijk begint en gelijk eindigt, dat is het toch normaal goed, hè? Als het maar gezellig is, toch? Dat bedoel ik, hartstikke goed. Jongens en meisjes, applaus voor de Black Bench! En daar staat de volgende artiest al voor ons klaar. Stan Peters. Deze is in Limburg al wiedenbreed bekend. Hij staat heel vaak op de bühne met zijn eigen theatershow. Hij deed de helft van het duo Clara en Maria samen met Jacques Vlinders. Dit jaar voor de tweede keer hier in de finale voor het PLK. Hij gaat voor ons zingen Nee te sturen. Geef hem daarvoor een applaus. Stan Peters. De beste stuurlicht aan wal, behalve met de carnaval. Dan zitten ze in dezelfde chute, dan zijn ze stuurloos absoluut. Die steken op, de ooglap af, de papegaai krijgt chip Allah. En het kompas, deze dag van feest, alleen nog nooit zul je wist. Niet te sturen, vast te lopen in het vizier. Neem eens wit wat er gebeuren gaat deze dagen van kwartier. Niet te sturen, gewoon met volle vaart verroerd. Vader zongen op te huren, vast te lopen tegemoet. En piraten of slecht weer, dat is een storm in een glas bier. Wir kennen de ganze wereld aan, onder der rood-geel-groene vaan. De zeilen uit, kanonnen af, de papegaai krijgt chip Allah. En het kompas, deze dag van feest, alleen nog nooit zul je wist. Niet te sturen, vast te lopen in het vizier. Neem eens wit wat er gebeuren gaat deze dagen van kwartier. Niet te sturen, gewoon met volle vaart verroerd. Vader zongen op te huren, vast te lopen tegemoet. De vaste lovend vaarters weten wie het huurt. Onder het vieren werden ze liever niet gestuurd. Niet te sturen, vaste lovend in het vizier. Neem eens wit wat er gebeuren gaat deze dagen van kwartier. Niet te sturen, kon met volle vaart verroerd. Vader zongen op te huren, vast te lopen tegemoet. Niet te sturen, vast te lopen in het vizier. Neem eens wit wat er gebeuren gaat deze dagen van kwartier. Niet te sturen, gewoon met volle vaart verroerd. Vader zongen op te huren,
Stan Peters! Komt erbij. Pak in de bal. En dat is nummer 20. En 20 is de Geitenfokkers. Ja, de Geitenfokkers. Nummer 20. Ja, Stan. Met Jacques Vinters op de bühne. Maria Plumpeler of wie ze? Maria Prumpeler, ja. Prumpeler, ja. Met de duo Dubbel ben je ook bezig volgens mij, hè? Ja, af en toe gewoon niet met, ja. Niet immer, maar wel vaak. Veelzijdig artiest dus. Ja, alles wat leuk is, moet ze doen, hè. En alles is leuk, dus nu... Kun je niet zeggen wat het leukste is? Nee, ik vind alles hier leuk om te doen. Soms alleen noemen 2 dames. Waarom de 2 dames? Beetje opvulling, om een beetje toch extra punten te scoren bij de jury? Nee, ze zijn bij mij. Ik heb in oktober en september heb ik 2 theatershows gehad. En toen waren ze met nog wat andere meiden ook erbij. En toen ik zei van, ik sta in de finale, toen heb ik ze meteen weer gevraagd. Want dat ziet er toch wel leuk uit. 2 van die mooie meiden neven mij, dat is toch wel leuk, hè? Ja, dat is zo goed. 2 mooie meiden. Ja, het oog wel doorgaat, hè. Oké, dankjewel Stan. Nou, de jury is altijd belangrijk. Voor een cameraman erbij is altijd makkelijk. Jo, Deuzings, het zijn eigenlijk altijd dezelfde vragen. Hè? Hoe is de kwaliteit dit jaar? Je moest alleen maar meneer Deuzings zeggen. Ik ben Jo, hè? Oké. Ja, ik vind het gewoon hoog. Ik moet voor mezelf kallen. We hebben nog geen overleg gehad met de jury. Dat gaan we straks doen. Maar het is ook vrij gevarieerd. Dat maakt het natuurlijk ook lastig om te jureren. Sommige liedjes die zijn gewoon hartstikke goed. Maar om ze met elkaar te vergelijken, dat is bijna niet mogelijk. En toch gaan we dat proberen de beste uit te halen. Maar het niveau is prachtig en de stemming is geweldig. Fijne avond tot nu toe. Neem nog eens even snel de criteria, wordt je op let? Nou, we letten op tekst, we letten op muziek en we letten op performance. Dus de wijze van uitvoeren, wat ze op de bühne doen. En ik kan zeggen, daar hebben ze goed over nagedacht allemaal. Want iedereen heeft wel gaat bedacht om die performance een beetje omhoog te krijgen. Prima, heel goed. Hoeveel jaar zit je als jurylid? Ja, ik vanaf de allereerste wedstrijd, dat is 2002. Dus van Boete Parkstad, in Parkstad in de jury. En dat vind ik een voorrecht. Blijft nog leuk? Ik vind het geweldig. Ik kom volgend jaar weer, ook als ze me niet vragen. Is goed, Jo Deuzings, de juryvoorzitter, waar dat beperken we met. Het volgende duo staat voor ons klaar. Duo Dubbel. Die stond dit jaar voor de 3e keer hier in de finale van het PLK. Hun liedjes die stonden bekend voor Polonaise, gezelligheid en plezier. Jongens, geef gas en laat ik horen een daverend applaus. Hallo. Ja, dit is. Gezellig op de stuur, het steekt er voor geduur, het steekt met de geburen. Links maar uit in bed, links die nog maar het misgaan, moet niet meer bij de sturen. Doet niets meer dat gevoel van spas, en snapt zich vlot de gewone jas. Doe dus, er op de
Ja, het duo dubbel. Het duo dubbel. Even juist de microfoons teruggeven, jongens. Even een bal pakken. Wat voor zin is angst met de bal pakken? Waar staan? In de ballenbak. Nummer 11. Nummer 11. Even bij Lieske. Dat kent niet, want dat is duo dubbel. Dat was gezellig. Dat is vrij. Pak een andere bal. Nummer 13 hebben ze ook al. Guus Smeets en Ron Schoenmakers. Guus Smeets en Ron Schoenmakers. Dan krijg je 2 ballen. Dan wordt het langzaam moeilijk natuurlijk. Hè. Duo dubbel, beste woordvoerder. Ja, Stan heeft al genoeg gezegd natuurlijk. Draai een beetje om voor de camera, want dat is altijd leuk voor toes natuurlijk. Hè. Duo dubbel had toch al een heel aantal jaar aan de dingen, de slagen. Ja, we hebben een paar jaar metgedaan. En ja, goed. Elk jaar vind ik wel leuk om met te doen. We maken spaas, we maken plezier, lekker nummers maken. En ja, goed. 2 van de hele baan. Ik ben van Voorsje. Mijn zoon deed ook met. Dus ja, gewoon gezellig met elkaar met te doen. En, is dat geen probleem met de tekst? Ik schreef met het dialect, dat je er in een ander dialect spreekt. Nee, we hebben dat komen wel goed uit. Met een goede fles wien kiezen alle teksten klaar tegenwoordig. Dus, zo moet dat. En de meneer wil ook nog zeggen. En het dialect van Voorsje en van Hellebaan, dat is eigenlijk hetzelfde wie Landgraafs. Landgraafs. Nou, dat is toch van die shai uit met je doet, man, nee, Landgraaf, hè? Goed zo. Jongens, dat is duo dubbel het Landgraaf. Oh nee. Jongens, dankjewel, hè. Duo dubbel. Lotte Guren. De volgende groep staat voor ons klaar. Een vriendgroep van 8 personen. Die zingen al bijna 30 jaar samen in de vastelavond. En die doen veel van die liedjes zelf schrijven en componeren. Ze hebben al inmiddels meer dan 11 keer in de finale hier gestaan op het PLK. Dames en heren, met het nummer When het nu net is, de Geitenfokkers. Goedenavond. Wat is het heel gemütlich. Even wachten tot de ganze groep daar is. En er steht iets. Ja, dames en heren, verstaan mij. Dames en heren, we hadden even uw hulp nodig. We hadden dadelijk hey in dat liedje en hij verheerde de dames zingen hey. En de heren ho. Dus de dames hey en de heren ho. Ho. Juffrouw, even oefenen. Hey. En de heren ho. Klasse. Goed. Los maar over. Wenn het nu niet is, dan hoeft het ook niet meer. Zo schön wie het nu is, kan het maar iemand hier. Du moet een keer daarmee beginnen. Wenn het probeert, kan ook nu zwennen. Is vast te loven, dan werd die remmen los. Kom moest die vellen weer carnaval met ons. Hey, oh, hey, oh. Kunst op de wild, ja daar geht een speltje los. Daar hast de honger en zin op mama's borst. Zit de mama daar, Junke kom eens heen. Ik sto niet denken, maar wees de vlot erbij. Wenn het nu niet is, dan hoeft het ook niet meer. Zo schön wie het nu is, kan het maar iemand zien. Du moet een keer daarmee beginnen. Wenn het probeert, kan ook nu zwennen. Is vast te loven, dan werd die remmen los. Kom ons die vellen weer dat carnaval met ons. Hey, oh, hey, oh, hey, oh. Willst du dann jetzt Auer, da sitzt er mit drin, da muss der Klofe genau der Dinge sehen. Du hast es drück, nüs anders wie mehr Stress. Maar in zijn Jahr kent het Ziege, wet's de best. Wenn het nu niet is, dan hoeft het ook niet meer. Zo schön wie het nu is, kan het maar iemand zien. Du moet een keer daarmee beginnen. Wenn het probeert, kan ook nu zwennen. Is vast te loven, dan werd die remmen los. Kom ons die vellen weer dat carnaval met ons. Hey, oh, hey, oh, hey, oh. En dan kunt dit zien, die horen werden wies. Dan wist du, wie schön het leven is. Geniet voor alles, door overal aan met.
Wat van het leven een tweede kisten neer. Wenn dit nu niet is, dan hoeven we nog niet meer. Zo schön wie het nu is, kan het maar iemand zien. Du moet een keer daarmee beginnen. Wenn ich's probeert, kan nog nu zwenden. Is vast te lopen, dan werd die remmen los. Du musst die Welt wieder Karneval met ons. Wenn dit nu niet is, dan hoeven we nog niet meer. Zo schön wie het nu is, kan het maar iemand zien. Du musst een keer daarmee beginnen. Wenn ich's probeert, kan ook nu zwenden. Is vast te lopen, dan werd die remmen los. Du musst die Welt wieder Karneval met ons. Is vast te lopen, dan werd die remmen los. Du musst die Welt wieder Karneval met ons. De geitenfokkers. Die nemen het weer met, de esthetisch met, dat gaat even door en dat die in de buurt zijn, denk ik. Mannen, kan ik alvast een woordvoerder hier hebben. En even de microfoons afgeven. Even een nummertje trekken. Het is allemaal een heel ritueel wat er allemaal moet gebeuren hier. Pak maar uit. Ik weet niet waar dat het is. Je moet even wicht laten zien, dan kan ik het oplezen. Nummer 1, 2 bij 1 is dat. Nummer 1, 2 bij 1 moet zich klaarmaken dadelijk. Jij is het de woordvoerder, de geitenfokkers. Ja, ook al... En de wat? Oer, is er opa daar? Is dat? Opa geworden. Om 4 uur is hij opa geworden. Vanmiddag. En hij biedt kleinkind zijn dan. Ja, lang zal die leven, lang zal die leven. Ja, gelukkig ben ik nog geen opa. Anyway, de geitenfokkers, al jarenlang bekend. Is dat tussen nu gemaakt of is dat nog immer de oude? Dat is wel de oude nog. Ja, die hadden ook heel veel nakomelingen. Dus die hadden weer heel veel nakomelingen, dat weet je al. En die kennen we dus niet meer goed door. Is dat immer dezelfde man dan met de geitende hengstein? Ja, het bleef nog dezelfde man. Dat is een vertrouwde man. Dat weet me geen om zich hoor. Nog een trommelaar erbij en een man met... Ook, gaan de trommelaar, met de tuba door, hoor. Alles aan voorbij. Heel erg muzikaal onderlegd zit Geren. Zeer muzikaal orkest. Oké, dankjewel. Dames en heren, applaus voor de geitenfokkers. En dan staan hier aan de andere kant voor ons klaar. Guus Mees en Ron Schoenmakers. In het gemeenschapshuis op de hele baan. Daar roepen die altijd, here we go. Ze hebben de prins metgebracht. Dat is inmiddels in een lijfspreuk geworden, heb ik begrepen. Here we go. Geef hun een daverend applaus voor de eerste keer in de finale van de PLK. Guus en Ron. Daar was niet voor te doen. Toen kwam daar Johnny binnen, hij ging bij de DJ stoel. Hij pakte zich de microfoon en slaagde in de kreet. En op dit voor niks wordt er stemming in de keet. Johnny go een rondje en reed, schut erin in. Het wordt alsmaar later, maar zonder trammeland. Johnny riep, here we go, ik ben hier vaste klant. Nu is de echt over.
die zijn kreet. Here we go, is tweeënvoudig, dat vergist de niet. Guus Smeets en Ron Schoenmakers. Here we go. Komt erbij. Komt erbij, komt erbij. Pak even een bal, een nummer. Even uit de ballenbak, waar ik even weten waar dat nummer is. Nummer 17, zei ik. 17 is Los Mayo met Jan Zejaal. Los Mayo, nummer 17 en de rij aansluiten. Goed, wie is wie? Wie is wie? Guus Smeets. En ik heb even een hele rotte periode gehad. En ik hoorde vanavond in de titel. Dat vind ik erg toepasselijk op hetgeen wat mij gebeurd is. Ik ben weer terug voor weg geweest met optreden en met liedjes schrijven. En ik woon in Voelender, dus ik ben van de Parkstad. Hele hoop fans metgenomen natuurlijk. Hè. Waarom in het Engels refrein? Here we go voor de vastelavond. Nou, ik zal proberen het heel kort uit te leggen. Die man, die drinkt geen puntje meer, zo weet je allemaal. Maar hij zegt niet cheers of proost of gezondheid. Hij zegt altijd... En daar heb ik een liedje meegemaakt. Volgens mij zit de ganse zaal nu. Here we go. And you speak very good English. Thank you very much. Ladies and gentlemen, a big applause for Here we go. En here we go weer met het programma. Dat moeten we ook allemaal doorgaan, hè. De volgende knallers stonden we voor ons klaar. Robert en Vera. Die stonden een aantal jaren samen op de bühne als duo. 2-1. Ook al vaker hier in de finale van het PLK geweest. Dus het zijn bekende toeristen, zeggen we dan. Ze zorgen voor stimmung en een beetje vrolijke carnavalsmuziek. Met het nummer Hey Vastelavond, hier zijn ze terug. 2-1. Ik loop door de straten, doe loops met. Vier huppen, een tempo, hoe ritme is het? De winterzon schijnt nu volop op mijn snoet. Met tegen mijn zie ook voel ik me zo blij. Ik heb een idee, wist je wat? Kom nu eens die met lieve shot. We snappen virus in geen arm. En springen en dansen als warm. Hey, vasteloven, toen lees ik winterzonkenstralen. Hey, vasteloven, toen brengt ze vastelovens mee. Hey, vasteloven, toen wil
wat zit in mijn kop. Ik van je leven niet meer stop. Hey, vastelovend, hoe lees ik winters een geschrolen. Hey, vastelovend, hoe brengt het vastelovenslee. Hey, vastelovend, hoe wil ze vruchtje binnenhalen. Hey, vastelovend, kom maar naar mij, doe alsjeblieft. 2-1. Geen 3-1, maar 2-1. Hallo, trek even een balletje. Dat mag Vera doen. En Vera kiest voor nummer 18 en dan moeten we dat weer omdraaien. Nummer 18, dat is een Melanie Claire. Nummer 18, Melanie Claire. Jongens, ja, 2-1. Wie lang zit Geert 2 al bijeen? Oei, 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 Ton. Dat is een jaar of 5? 5 jaar. Ja. Als zangduo of in het echi? Zangduo, ja. Dus niet in het echi? Nee, niet in het echi. Wij zingen individueel al, denk ik, 10 jaar of zo, geloof ik. Ja, zoiets. Weet je hoe dat gaat als je veel samenwerkt of zo? Is dat niet altijd een beetje gevaarlijk? Nee, die vraag heb je de eerste keer ook gesteld. Die is niet gevaarlijk. Ik weet ook al niet meer wat ik gevraagd heb tegen de tijd natuurlijk. Ja. Hey, 2-1, mooie stem, een mooi liedje. Zelf geschreven? Mee samen geschreven, maar het is geschreven door Julie Vijgen. Topper. Oké, goed zo. Ook uit Hoensbroek natuurlijk. Gebroek allemaal gebroken. Voor de zoveelste keer 4 artiesten hier vanavond. Jongens, dankjewel. Ga gezellig wat drinken en we zien elkaar weer terug dadelijk. Over naar Peter. De zaal. Wie is het hier in de zaal? En daar gaan ze achter in de zaal. Die staan allemaal lekker aan de bar. Het gaat helemaal goed hier. We gaan door naar Los Mario. De groep uit Kerkroo is al opgericht in juli 2005. En die richten zich al de tijd op het maken van carnavalsmuziek. En die zijn ook flink actief in de carnavalsperiode. Die staan nu met hun 3 op de bühne. Roy, Chris en Kjell. En ze gaan voor ons het nummer zingen. Jan Zeejaal. Geef een daarvoor een applaus voor Los Mayo. Hij is de geschichte van het Bila. Al weest wel, dat met die staatse villa. Toch kerel is er weer geloven en het leven ligt op de vlot. Doch boel is leeg en de vissen zijn kapot. En nu leefde is het biljet waard. Daarvoor zoek ik nu in de prins op het wietse paard. Het Billa wordt al jaren, nou en de maan op zoek. Het goede maan in vinger, het houdt niet veel geluk. Toen zogen op de tinder en een schöne schaatse hung. En was ze dan Jan zeker, dat werd een nieuwe vriend. Maar met vaste loven had het vrij. En rufte op de manslüjenke komen zij. Met vaste loven Jan Zeejaal. Große Schaus, dicke Nas und Karl. Mit faste Loven alles gut, denn das Leben ist so kurz. Mit faste Loven macht es Hus, ja da geht me jere Ruß. Mit faste Loven Jan Zeejaal, morgen morgens jetzt schon da. Dan ik de oude Billa met carnaval gezien. En wusste dan Jan zeker, wohl niks angeschmiert. Kümmert en rafet, alle moet bij je. Voelt zich ongemütlich, hou het raselen in de been. Maar met vaste loven had hij Chance. En ruft daarop met Billa, willst du deze dans? Met vaste loven Jan Zeejaal. Große Schaus, dicke Nas und Karl. Mit faste Loven alles gut, denn der Leben ist so
Los Mayor. Jo. Los Mayor, Los Mayor. Jongens, mannen, komt er even bij. Je kent het ritueel intussen al. Micro's afgeven, balletje pakken en een gesprekje. Waar pak het balletje? Je moet een balletje pakken, waar? Ja, zo heet dat, hè. Hier maar Harry uit Sacramentus. Pak eens een balletje. Nummer 21. Dat is de Rainbow Club Haander. Wieso, hey? Wat? Ben je fan van de Rainbow Club? Ja, die kennen we ja zeker. Ja. Je moet een beetje zaten streek. Ja, het Wildorp, hè, Haander. Ja. Sommige groepen die doen allemaal dezelfde kleren aan. Hier heb ik gekozen voor 3 totaal verschillende outfits. Bewust gekozen? Ja, we willen dit jaar willen we ons bong verkleed. En ja, ik neem aan dat de lui misschien ook wel denken dat dat Jota de Oeze pakt. Zeker Zweers Gedangis, ja? Absoluut. Dat je elk jaar het Gedangis? Ja, ieder jaar had ik een slager aan het thema. En verpassen eigenlijk de kleren op het thema. Ja. En leuk is het PLK leuk tot nu toe? Ja, prima. Ja, echt. Ik hoor immers lachen. Waarom is het lachen? Nee, ja, gewoon dat het zo enthousiast al droes komt. Zeg maar, dat is geweldig. Het is gewoon een leuke avond weer. Eigenlijk is het Jan Segaal, hoor. Oké, jongens, Jan Segaal, applaus. Dank jullie. Dek hand op. Ik heb hem gedaan, maar. Dus het belt gewoon weer getrokken. Rainbow Club Haander, die kunnen ook erbij komen. Veel gaan we hier met Melanie en Claire. Voor hadden ze al heel even gezien. Ze gaan voor ons zingen nummer 4 Houten Vol. Melanie en Claire, kom erbij. Laat ik het Zurich even daarvoor een applaus. Ja, voordat we beginnen, willen we een uitleg geven en speel zingen. 4 Houten Vol, dan schrijft een ganse zaal. Hey, hey, hey. Gaan we even oefenen. 4 Houten Vol. Dat kan echt veel beter. Nog een keer. 4 Houten Vol. Nou, dat ging al wel beter. Laat maar gewoon. 4 Houten Vol. Wir sind zwei Jungfrauen, hoe de bronsgroen eiken houdt. Vaste lovend is ons leven, doch wir beste nooit te oud. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Ja, wir Houten Vol. Zolang es mijn glimlach nog niet op het nachtgesche ligt, zolang als ik nog ieder jaar weer alaaf tegen dich zing, zolang als de geraniums nog gestekt moeten weren, zolang als die van alleen het LVK met organiseren, weer Houten Vol, weer Houten Vol. Ja, weer Houten Vol, weer Houten Vol. Ja, weer Houten Vol. Ja, weer Houten Vol. Sinds de vorige zomer tellen wir al af. Aan de spatsriedagen zijn we zo verslaafd. Weer Houten Vol. Ja, weer Houten Vol. Ja, weer Houten Vol. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Ja, weer Houten Vol. Zolang als mijn rollator nog niet eerder hoeft te rollen, zolang als ik moet lachen om die grappen en die rollen, zolang als ik mijn griezer nog rood, geel en groen kan spuiten, zolang als de oude mij nog willen fluiten, weer Houten Vol, weer Houten Vol. Ja, weer Houten Vol. Weer Houten Vol. Ja, weer Houten Vol. Ja, weer Houten Vol. Sinds de vroege zomer tellen wir al af. Aan de spatsriedagen zijn we zo verslaafd. Weer Houten Vol. Ja, weer Houten Vol. Ja, weer Houten Vol. Als
Zou het dan die dan gekomen zijn? Vier houten vol, ja, 4 houten vol. Ja, 4 houten vol. Sinds de drukke zomer tellen 4 al af. En de spansriedassen zijn voor zoveel slaap. 4 houten vol. Ja, 4 houten vol. Ja, 4 houten vol. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Ja, 4 houten vol. Melanie Claire, 4 houten vol. Melanie Claire, een balken trekken hoor. Melanie. Gaat voor de ballen. Nummer 20, nummer 20, dat is... Bekendheid, dat is de Geitenfokkers niet zo nog geweest, als je het gehoord hebt, toch? Geitenfokkers niet geweest. Een klop van de ballen, klop van over niks, maar dat maakt niet goed. 15, Joe Wijnands een vriendje, hebben we er niet gehad, dus nummer 15 wordt het. Kom er even bij. Claire, hoe lang zullen jullie al samen? Zo, 3 jaar denk ik? 4? Zoiets. Ja, we hebben elkaar bij het TVK leren kennen en daar hadden we een hele goede klik. En dus iets van volgend jaar gaan we gewoon samen. Jullie zingen niet alleen dialect, jullie zingen ook Engels, heb ik net gehoord. Ja, we doen van allerlei covers. Engels, maar ook Duits. En Oktoberfeest en zo. dat zou kunnen, dat beweert tot de mogelijkheden, ja. Is het wel van plan om lang bij elkaar te blijven als duo en door het jaar heen ook optredens te maken? Ja, we proberen komend jaar echt ook door het jaar heen optredens erbij te krijgen en nieuwe nummers te maken. Dus jullie zullen nog heel veel van ons horen. 4 houden we vol, dat is ook het belangrijkste. Melanie en Claire! Daar staat de volgende groep voor ons klaar. Uit Haandor. De Rainbow Club Haandor. Ze worden al straks hier een keer voor ons op de bühne. De naam zei er al genoeg. Het is geen onbekende hier op het PLK. En ook geen onbekende in Limburg. Ze staan al jaren op de bühne. Ze gaan voor ons vanavond zingen. Doe vastelavond. Geef hun een daverend applaus. De Rainbow Club Haandor. Jullie lopen zusammen hier in Schneeberkreuz bij het PLK Plus 2019. En wenn vuur zingen over vastelavond, dan kan de mannen hem vastsnappen. En dan zingen vuur, doe vastelavond. Laat hem maar komen. Hop. Dan gaan we voor alle samen. 1, 2, 3, hop, hop. Schall, Öl,
En ik weet van tevoren al waar naar me toe komt. Dat is zomaar dezelfde meneer. Dat maakt helemaal niks uit. Alles goed, jong. Pak even een bulletje. Een balletje. Dan kunnen we eens kijken voor de 3. En dat zal moeten kloppen volgens mij. Nummer 2, 4511. 4511. Ja, de wieveelste deelname aan het PLK is dat nu voor u? Ton, het is, ik denk, ik heb geteld, ongeveer de 13e maal geloof ik. Dat we in de finale stond. Daar zijn we voor groeit en stoots op. Maar ik ben nog stootser dat we op die 3 keer 11 jaar aanjunt, waar we langzaam op aanstreven. In 2020 zijn we 3 keer 11 jaar Rijnbergclub. Dat is ook echt een grote vriendenclub, geloof ik, hè? Het is toch allemaal één grote familie en het straalt zo ook uit. En we wensen ook iedereen en een geweldige vastelovend. Dankjewel. Nog een prachtige kostuums elk jaar. Elk jaar andere kostuums. Om de 2 jaar hebben we andere kostuums, ja. Dat is ook een kapitaalgeld, of niet? Er is zelf gemaakt. Dan moet je het erover aan. Vuurvinger persoonlijk. De uitstraling, die mag ook het aan. En dat doen voor de vuur. Zo is dat. Dankjewel. De Rainbow Club handen! Een balletje. Tom, een balletje. Een balletje heb ik. Heb ze al. Hoeveel balletjes heb ze nog? Check eens even hoeveel balletjes heb ze nog. In de ummer. Hé, we zitten goed, hè. We zitten goed. We gaan door met Jean Wijnands en Vrung. Ogelende bekende vrienden op het PLK. Staan er jarenlang op de bühne. En hebben er vaker met gedaan. Ook in het Brugger vastelavondsconcours. Ze gaan hier vanavond met ons knallen. Met een ganz leuk nummertje. En dat heet Knallen. Geef hun een applaus. Jean Wijnands en Vrung. Goedenavond. Gastgebroek gaat knallen. Met Spaß aan het plezier, samen amuseren, hoe weer toch zo weer. Laat de confetti knallen, we kleuren in het rond. Knallen met z'n allen, met een lach op onze mond. Ja, weer gaan knallen, ja, weer gaan knallen. We houden samen richting op die kist. Ja, weer gaan knallen, ja, weer gaan knallen. Omdat het vastelavond is, ja, weer gaan knallen, ja, weer gaan knallen. We schieten ons door nu eens lekker in, ja, weer gaan knallen, ja, weer gaan knallen. We hebben vastelavond zin. Laat de kurken knallen, de glazen in de loop. Van vastelavond vieren, kriegen weer geen genoeg. Polonaise lopen, we hebben zin erin. Samen chatten lachen, zo wie het alleen wie ons kent. Ja, weer gaan knallen, ja, weer gaan knallen. We houden samen richting op die kist. Ja, weer gaan knallen, ja, weer gaan knallen. Omdat het vastelavond is, ja, weer gaan knallen, ja, weer gaan knallen. We schieten ons door nu eens lekker in. Ja, weer gaan knallen, ja, weer gaan knallen. We hebben vastelavond zin. Ja, weer gaan knallen, ja, weer gaan knallen. We houden samen richting op die kist. Ja, weer gaan knallen, ja, weer gaan knallen. Omdat het vastelavond is. Ja, weer gaan knallen, ja, weer gaan knallen. We schieten ons door nu eens lekker in. Ja, weer gaan knallen, ja, weer gaan knallen. We hebben vastelavond zin. Jean Wijnands en Vrung, die gaan knallen. En dat ze geknald hebben, dat is wel zeker, joh. Jeetje, geef even de microfoons af, jongens.
Ik weet niet of het bij de jury strafpunten gaat opleveren. Die waren er volgens mij niet zo blij met. Even in de bal pakken. Niet veel keus meer, maar nummer 14 is Iger Jangertswij. Ja, dan weet vooral wat de laatste is, denk ik. Hè? Als het goed is, is dat de laatste nummer 12. En dat zou dan moeten zijn 0 niks. Dus Iger Jangertswij en 0 niks. En volgens mij hebben we iedereen gehad eigenlijk. Maar dat is even wel. Zo. Het verbaast me echt een uptempo, heel moderne nummer. Normaal toch van de traditionele carnavalsnummers. Dit is echt uptempo. Ja, maar we hebben het echt van iets anders keer. Echt een beetje cultachtig meer aan het echt tempo van de jeugd, hè. Die zijn ook al jaren bij elkaar als groep, hè? Ja, dus inderdaad, hè. Een liedje heeft geschreven, Julie heeft dat liedje ons geschreven. Met Brian Stelte had het idee van, jongens, we gaan knallen, hè. We gaan echt een mooi nummer maken. Ja, dat is geweldig, hè. Hoeveel jaar zingen jullie al samen? Abief. Hoeveel jaren zingen jullie al samen? Oh, we zijn zo samen, zijn we 7 jaar al. En we zijn 11 jaar bezig. Maar met de groep erachter is het toch 7 jaar. Echt elk jaar een ander liedje of slaan jullie wel eens een jaar over? Nee, elk jaar een ander liedje. Hè. Dus, zo moet dat, hè, de echte carnavalsfeer. Dat is sowieso, dat is gezellig. Hè. Doe maar voor, hè. Goed zo, dankjewel. Jo Wijnands en vriend. En dan komen we langzaam maar zeker aan de laatste 3 kandidaten van de avond. Hè. Dan gaan we met wie hier. Wie is het hier in Landgraaf en het Strijperkruid? Heb je er een beetje zin in? Ik denk dat de jury enthousiaster is dan de zaal. Die zitten al allemaal aan de teken. Hè. De volgende stand is klaar. 4511, Oud Landgraaf. Die hebben de ganse eigen stijl en muziek ontwikkeld. Met vuil vastelavondsfeer en humor erin. Dat is altijd goed. Voor de 3e keer in de finale hier van het PLK. En dit jaar waren ze de winnaar van de Landgraafslager. En hadden de 2e plaats op het OLCK. Dames en heren, met Maar van binnen beste schön is hier terug 4511. Ja jongens, dat komt van nog een keer. Maar van binnen beste schön. Net zo wie, weet je wat, ik steek er voor Oerdond. Dus dat is de boodschap van vanavond. Laat maar komen. Spiegelke, spiegelke, zag me geweest, wie het schönste van Limburg is. De flanken vult de ronk en het bepaalde topmodel. Al jaren ontevreden met de kop en het gestel. Dus niet dat me van dichter boek vanzelf vol vlinder kriet. En zeker dat me dichter bij het kloren dagelijks ziet. Die oeren vangen wind, toe has een molwerk wie een tang. Nog nooit een snor gefloten, vuur door spiegel best te bang. Die vel is gans geknoeveld, die fundering is verzakt. De hergot had beslist gewoon die lief verkeerd verpakt. Die tentje stond het gek, afbouwen geen gebrek. Maar van binnen wist de schön. Wist het te lang, te breed, te kort of veel te dun. De lui die moeilijk, maar dus lusten moet niet meer. Huiste van binnen wist dat ken mij aan het zeer. Al deed de bloed, zie de gleed, dat is het niet voor het hem geet. Dus denk van binnen schön. En kiekste met die ogen door het puntje van die naas. Of beste op dieet en wist de kilo's net terbaas. Die borst begint te knellen en bukken giet niet meer. En hast tot durk al jaren niet die onderstel gezien. Van kings af al platvoet, die pluk had niet meer kleur. Door wilswalens gaat angst wie die heutjes voor die duur. Zo mager wie in ledder, in putsch dat is te zoer. Door kinder allerbeste specialist niets meer aan doen. De hoogste hinkt het slap, hast boven bing wie pap. Maar van binnen wist de schön. Wist het te lang, te breed, te kort of veel te dun. De nu die moeilijk mag, dus lust er nu niet meer. Huiste van binnen, wist dat ken mij aan het zeer. Al die te boete, zie dit je leed, dat is het niet voor het hem geet. Dus denk van binnen schön.
Nu maak dich niet zo dik door hem verlies nu niet ter boot. Ik geef tegen een rotes lustergoed. Geklommel aan zichzelf, dat is huurse dakkans hip. Het vet van uit de batse dicht te spritsen in de lip. Maar van binnen, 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 bist du schön. Willst du dat maar wit? Bist du te lang, te breed, te kort of veel te dun? Of du hast een poekel, schief dienen, dikke knieën, een naks gezicht, in een platenkop of in een bullenswintruit. Maar is er eigenlijk nooit te vrije? Al die te boete, zie dich leed, dat is het niet voor het hem geet. Dus dicht van binnen, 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 binnen schön. Maar van binnen, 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 bist du schön. Bist du te lang, te breed, te kort of veel te dun? De lüg die moeilijk, maar dus lust er nu niet meer. Is er van binnen, bist dat kind bij aan het zeer. Al die te boete, zie dich leed, dat is het niet voor het hem geet. Dus denk van binnen, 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 binnen schön. Dus denk van binnen, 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 binnen schön. Nur ook van binnen, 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 zijn viel schön. 45-11 en van binnen bin ich bist du schon. Doos geen de bal met te trekken, want voor hebben je erin al gezegd. Wie je waard, ik heb voor de microfoon even af. En de microfoon meneer natuurlijk. En wat bist wat is te doen doen? Dat is een sticker op de dingen. Van binnen bist du schon, is dat een beetje een loflied op alle lelijke, dikke, magere en dat soort dingen allemaal? Dat magst du ervan? Nee. Nee, het is natuurlijk humor, hè. Ik bedoel, het thema woorden en dan moest je het ermee bedenken. Ja, dan kent ze gans los gewoon natuurlijk, hè. We kunnen nog een deel 2 maken, wat ik eerlijk moet zien. Maar goed, dat kunt nog. Hey, alleen op de bühne is toch altijd meer durf voor nodig als ze met meerdere lui steeds, hè? Dat weet ik niet, want ik ga nog nooit met meerdere lui erop gestangen. Kent ze ook nooit strijd gaan natuurlijk. Kent ze alles zelf doen. Dat is een vuurdeel. Hebben ze ook alles zelf gedaan, een liedje geschreven enzovoort? Ja, een liedje geschreven, de tekst bedacht. Kent ze, hoeft ze nooit meer in de rekening houden. Kent ze allemaal een link doen. Heel veel respect voor, zo moeten we dat eigenlijk. Ja, dankjewel. Oké, 45-11, dankjewel. En zo komen we dan aan de voorlaatste kandidaat van de avond. De volgende, ik en die ander twee, die staan al 18 jaar samen op de bühne. Ook in België zijn die toch wel aan de bak. Staan zelfs op Belgische dekens staan, dus dat is ook hartstikke chic. En ze worden al meer dan 10 keer hier in de PLK-finale. En ze hebben al 2 keer in alle tijd zich de beker met naar huis genomen. Geef hun een daverend applaus met het nummer Chameleon, ik en die ander twee. Alle kleuren van de chameleon. Nee, we zijn niet van slag. Maar andere iedere dag. Wie een confetti-kanon. Alle kleuren van de chameleon. Prachtig en janskaal. Daarbij nog 3 maal Allah. Ik voel mich wie een chameleon in je schubde hagedis, waarvan de kleur iedere dag waar je anders is. Iedere dag in Jans nee vast en ovenspak, maar in een nieuwe schöne kleurde schicke frak. Wie een confetti-kanon. Alle kleuren van de chameleon. Nee, we zijn niet van slag. Maar andere iedere dag. Wie een confetti-kanon.
Jans veel kleurverschil. Boontje doet zomaar door het leven moesten jaar. Begin maar met de carnaval, denn die is overdoor. Wie een confetti-kanon, alle kleuren van de chameleon. Nee, we zijn niet verslaan, maar änderen iedere dag. Wie een confetti-kanon, alle kleuren van de chameleon. Prachtig en ganz gaaf, daar ben je nog 3 maal alarm. Ja la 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 la, ja la la la, ja la la la, ja la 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 la, ja la la la. Wie een confetti-kanon, alle kleuren van de chameleon. Nee, we zijn niet verstaan, maar änderen iedere dag. Wie een confetti-kanon, alle kleuren van de chameleon. Prachtig en ganz gaaf, door wij nog 3 maal alarm. Ja la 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 la, ja la la la, ja la la la, ja la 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 la. Hey, hey, ich en die anderen zwei. Hier, ik kom even hier. Als ik het goed ben, dat het woord, wie voegt het woord? Iemand? Ja, even naar voren komen natuurlijk, een beetje nog naar voren. Ik vond het een beetje een andere samenstelling. Vanaf dit jaar is er Erik erbij, joh. De Ruud had ons verlossen na zoveel jaar. De Erik, we hadden een Janssen serie gehad, weer werd er nieuwe bij ik en die andere 2. De Erik is rausgekomen, had ook het meeste geld metgebracht, dus hij is erbij mogen komen. Zij is de nieuwe ik. Hij is de nieuwe van die andere 2, ja. Ik ben helemaal ingewikkelder. Want ik ben er ik. Ja. Ze snappen er helemaal niks, maakt helemaal niks uit. Maar wie is het om zo lang te moeten wachten dat ze maar zingen? Want dat is natuurlijk, doet de ganse oven is te lang, hè? Dat is heel lang, dat is heel verschrikkelijk. Die nerven, dat is kapot. Dat is echt kapot. Dat is niet vol te houden. De nerven ram kapot. Ram kapot. Goed zo, applaus voor ik en die andere 2. Voor wat de laatste volgens mij, als het goed is. Toch? We zijn toe aan de allerlaatste, hè? De allerlaatste van deze avond. Dames en heren, 0, niks. Met veel stemming en plezier staan ze wekelijks op de bühne. Hebben al 2 keer hier in de finale van het PLK gestangen. Roger de maakt liedjes en samen zorgen die voor 100% feestgarantie. Geef hun een daverend applaus voor het nummer Joyeux. Zweeëns door de spas van het moment. Gooi die hetjes in de lucht en zweeëns. En zal ze zien wie dat zweeën bent. Gooi die hetjes in de lucht en zweeëns. Lekker zweeën, dan knapt er niets van op. Ja, daar is het leven goed en dan krijgt de burger moed. Lekker zweeën met die hetjes boven de kop. Lupse overstroom en daar zit die kop. Doe denkst dich happy, wie kom ik bovenop? En vreug ze dicht af, kun je dus nog goed? Wie moet dat weer gaan, verliest de bodemmoed. Maar is te lang zijn café, lups muzieken door de deur. Ziet je al dat gieze spul veranderen in kleur? Gooi die hetjes in de lucht en zweeëns. Zweeëns door de spas van het moment. Gooi die hetjes in de lucht en zweeëns. En zal ze zien wie dat zweeën bent. Gooi die hetjes
lekker zweien, dan knapt de niets van op. Ja, daar is het leven goed en dan krijgt de burgermond. Lekker zweien met die jetjes boven de kop. Juist in deze tijd is het niet zo schlimm. En daar bij de bank in het woord staan. Doe wacht tot ze best zit op een hele kruk. Dan krijgt het groene licht en weg is weer de druk. En is dit die drie kleuren die in ons op het oog. Luister weer te stralen, want rood, geel, groen is schoon. Gooi die hekjes in de lucht en zweeiens. Zweeiens nog niet pas van het moment. Gooi die hekjes in de lucht en zweeiens. Dan zal ze zien wie dat zweien bent. Gooi die hekjes in de lucht en zweeiens. Lekker zweien, dan knapt er niets van op. Ja, daar is het leven goed en dan krijgt de burgermond. Lekker zweien met die hekjes boven de kop. En is er nu die zweien, die trubbels van die gaaf. Loopt de spastig niet nummer, jong dat is toch gaaf. Dus zweien, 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 zweien. Gooi die hekjes in de lucht en zweeiens. Zweeiens nog niet pas van het moment. Gooi die hekjes in de lucht en zweeiens. Dan zal ze zien wie dat zweien bent. Gooi die hekjes in de lucht en zweeiens. Lekker zweien, dan knapt er niets van op. Ja, daar is het leven goed en dan krijgt de burgermond. Lekker zweien met die hekjes boven de kop. Niks en zweien! Wat zei ze, sorry? Nu zei ze het goed, hoor. Ze 0, niks moet ik zeggen. 0 niks had ze net. Nee, zeg dat serieus? Nou, 0, ik zou ook de komma staan. Maar met 0, niks doet je zelf tekort eigenlijk, vind je. Ja, maar dat hebben we met opzet gedaan. Dan weten de mensen dat ze niks hoeven te wachten. En dan is het alleen maar, blij verrast, zal ik maar zeggen. Is dat nee zo dat ze zichzelf niks waard vindt, hè? Nee. Trots zijn op de prestatie, toch of niet? Ja, tuurlijk. Toch ook hartstikke goed, of niet? Dat loopt lekker, joh. Ja. Volgend jaar 3, niks van of zo. Nee, 0, niks, blieft wel schön. Blijft 0, niks, hoe lang zijn je al samen? Wie lang zijn we er samen? 6 jaar nu. Ja. Al blijven doorgaan, hè? Ja, zeer zeker. Zeker mooi. Dank jullie wel. 0, niks. Dames en heren, is erbij gekomen op het eind vanavond. Sam Smit, organisator van het PLK 2019. Ja. Ik geef hem het woord. Peter, we zijn alweer klaar, hè? We hebben het laatste liedje alweer gehad en we hebben 24 finalisten vanavond gehad. En ik zeg zelf, wat ben ik blij dat ik niet bij de jury zit. Want wat was het niveau hoog, hè Peter? Dat was niet normaal. Maar goed, ik ben niet voor niks hier. En ik vind het fantastisch dat ik dit heb mogen organiseren. En ik doe het keer en de volgend jaar doe ik het ook weer. En dan ook en ook weer. Maar de winnaar van het Park Strategisch Concours kreeg dit jaar het extra's. Dus ik wil even dat je allemaal al een beetje de telefoon pakt. Want je moet de winnaar dadelijk, de wit van nog niet, dat komt dadelijk. Maar dan kunt je dat allemaal even in de telefoon zetten. De winnaar van het Park Strategisch Concours, die staat de 10e van het 11e op Oud-op-Neu in Heerlen. Dus dat is in november pas. Maar de winnaar van het Park Strategisch Concours staat carnavalsdinsdag op het Klonentrekken in Kerkrade. En we hebben nog een verrassing. En wellicht heeft u hem al buiten zien staan. De Mengelersgroep Toyota heeft een auto ter beschikking gesteld. Dus de winnaar mag een weekend met de nieuwste Toyota Auris door Parkstad rijden. Het kan niet op, hè. Het kan niet op. Nu wordt het spannend. Ja joh, toch even vragen. Wie lastig of wie makkelijk waren het? Dat is altijd lastig. Ik doe dat al jaren en niet alleen hier, maar ook op andere wedstrijden. En ik heb zoveel sympathie met de hele jury voor alle kandidaten. En de gunst het iedereen zo. Maar dat is een slechte jury, want dan waren ze allemaal nummer 1, dus dat ken niet.
Dus ze moest knopen doorhakken en dat hebben we nu ook gedaan. Maar we vonden het geweldig. Was het moeilijk of was je er eigenlijk redelijk snel uitgekomen? Hè? Ja, kijk, er wordt natuurlijk altijd, als een jury vreugd, wordt het moeilijk. Dan krijgen ze vooral, oh het wordt moeilijk en het wordt dit. Maar het is toch een kwestie van eerste punten bijtellen, overleggen en dan besluiten nemen. En dat hebben we gedaan. Dat was een heel benieuwd, dus we gaan eens kijken. Ik weet niet of wij dat... Sam. Jo, ga je dat doen? Moet ik u de microfoon voor hem houden of... Oké, nou Jo. Nou, hij staat daar nu neven mij. Sam, en ik wil het toch even durven vertellen, want ik kost hem gar niet. Zo'n jonge sneuzel, hij is dat geluivig, hè. En dan ging de wedstrijd overnemen hier van Wim Jennis. Dat is straks ook al verteld. En Wim, daar heb ik ook mogen metmaken. En hij heeft het fantastisch gedaan. En hij heeft al applaus gehad, maar dat mag nog wel een keer. Wim, dankjewel. Nou, en hij dan, Sam Smits, 21 jaar. Hij heeft een bedrijf. Hij is zijn hooglustigheid, want hij is ook nog prins, hè. En hij organiseert ook nog even deze wedstrijd. Ik vind het fantastisch hoe ze dat is. En voordat ik de punten bekend maak, toch nog even Peter Leunissen, die heeft vanavond gepresenteerd. Ik had hem nog nooit aan het werk gezien. Peter, je hebt het hartstikke goed gedaan. Dames en heren, en nu het grote moment. Er zijn 5 prijzen, ja, zo weet je weet. Nummer 1 tot nummer 3, die krijg je in de beker. En nummer 1, die krijg je dan de wisselbeker. En er komt ook nog een beeld bij. Zo is het. Ik ga nu vertellen wie nummer 5 is geworden. En die komt aan de bühne op. Dan nummer 4, nummer 3. En zo gaan we de spanning opvoeren. Op de 4e plaats, dames en heren, is geëindigd de plekband met meters. Voor de plekband met meters. Dames en heren, op de 4e plaats, en de naam zei het al, want hij was zo blij, Joy Blijdenstein. Jongens, we mogen allemaal goed voor Joy Blijdenstein met Het is weer vaste Lovenstied. Op de 3e plaats, niet onbekend bij het PLK. Ze doen er lang met, hebben al gewonnen. En je kent ze allemaal, de Heringwisseren. Jongens, een opbouwvierde was voor de Heringwisseren met 10 ogen.
Jij krijgt van mij de beker van de derde plaats. Geef me een mooi plaatje. De Herenbieseren. Oh, daar zijn ze. En nu wordt het nog spannender, want nu komt nummer 2. We vonden het toch wel een verrassing. We kennen hem al jaren, zeker één van die twee. En dan komen ze met een liedje en dat heet de Here We Go. Guus Smeets en Ron Schoenmakers. Een opwarming was voor Guus Smeets. En hier krijgt ook de beker. Guus, zet hem bij dicht in de studio, want ook hier heb voor mij een liedje geschreven. En het wordt ook een super liedje. En dit wordt ook weer een super liedje. Zet hem mooi op de kast en hou hem neer. Ja, nu wordt het spannend, hè. Nu wordt het spannend. We hebben nog maar één prijs te vergeven. Ja. En ook daar kan ik een interessant verhaal over houden, maar daar heb je helemaal niks aan. Er staat er niet op te wachten. Jij wilt gewoon weten, wij hebben nu gewonnen vanavond. Dames en heren, gewonnen het Melody en Claire. En ook een beeldje wat erbij hoort. Van harte gefeliciteerd, deze hoort erbij. Geweldig toch? En dan wisten we de winnaar hadden altijd even een kort interviewtje. Het is gelukt in een keer. Ja. Nog één ding, en dat zei ik dat me doet, ze kon ik niks meer vertellen. Nog We één. moeten nog één applaus hebben voor werkelijk de toppers van vanavond. En dat wordt Geer. Dankjewel. Ja, kom maar hier, jongen. Ja, dankjewel, Jo Deuzings. Ja, nog een keer. Het is gelukt. En vaker metgedaan, vaker ereplaatsen, maar winnen is... Ja, dat is echt helemaal fantastisch. Ja. En dat vind jij natuurlijk ook, neem ik aan. Ja, zeker. Je hebt best wel vaak ereprijzen gehaald, hè? Ja, we hebben toen eens metgedaan een junior PLK met Jes. En toen hebben we inderdaad zo'n aanmoedigingsprijs gekregen, ja. Hartstikke mooi, toch? We hebben nog een leuk cadeautje voor jullie trouwens. Dat moeten we nog eventjes geven. Max, doe de microfoon even af. Je krijgt namens de Mengelersgroep Landgraaf een weekendje rijden in de Toyota Auris. De hybride auto. Hartstikke zuinig rijden. Doe er iets leuks mee. Fantastisch. Geweldig. En we gaan het tweede liedje horen natuurlijk ook nog, hè? Ja, nou dat... Kun je nog zingen van de zenuwen, joh? Het lukt nog wel, hoor. Ja. Oké. Dan gaan we dadelijk het binnen liedje instarten van Melanie en Claire. Geweldig. Komt-ie, moet er even afscheid nemen van de televisiekijkers. Kom Peter, dat moet voor even doen, dat is de camera. Ja, kijkers, hartstikke leuk dat jullie gekeken hebben. Het wordt vast al zeker een keertje herhaald. Zo niet kun je op Facebook nakijken. Peter, geweldig gedaan, toch? Dankjewel voor alle aandacht. En een goeie vastelavond ook toe voor de kijkers. Hier in de zaal gaan we nog even gezellig weer. Ja. Bedankt, tot de volgende keer. Tot de volgende gelegenheid. Dag. Twee jongvrouwen nu, hoe de bronsgroen eiken had, vaste
ik ga met organiseren. Weer uit de vol, weer uit de vol. Ja, weer uit de vol. Weer uit de vol. Ja, weer uit de vol. Ja, weer uit de vol. Sinds de vroege zomer tellen weer al af. Aan de spasriedaagse zijn we zo verslaafd. Weer uit de vol. Ja, weer uit de vol. Ja, weer uit de vol. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Ja, weer uit de vol. Zolang als mijn rollator nog niet eerder hoeft te rollen. Zolang als ik moet lachen om die grappen en die rollen. Zolang als ik mijn griezel nog rood, geel en groen kan spuiten. Zolang als de oude mij nog willen fluiten. Weer uit de vol, weer uit de vol. Ja, weer uit de vol. Weer uit de vol. Ja, weer uit de vol. Ja, weer uit de vol. Sinds de vroege zomer tellen weer al af. Aan de spasriedaagse zijn we zo verslaafd. Weer uit de vol. Ja, weer uit de vol. Ja, weer uit de vol. Als ik dan op mijn naïeve masker ga liegen. En ik dan mijn rumpelen niet glad meer kan strieken. Zou het dan die dan gekomen zijn? Weer uit de vol. Ja, weer uit de vol. Ja, weer uit de vol. Sinds de vroege zomer tellen weer al af. Aan de spasriedaagse zijn we zo verslaafd. Weer uit de vol. Ja, weer uit de vol. Ja, weer uit de vol. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Ja, weer uit de vol. De tv-uitzending van het Sparkstadliedjesconcours werd mede mogelijk gemaakt dankzij Sam Smits Design, Autoschade Peter Leunissen, carnavalsonderscheidingen.com, Toyota Mengelers Landgraaf en streekomroep Zo Nieuws.